Zo dan. Ja, Diana gaat altijd even zitten, even het gevoel krijgen. Ja. Hier zitten zo het schakelmateriaal. Dus, Oh, hier zit de zekeringkasten. zekeringkasten. Ja. Netjes. Maar het is heel herkenbaar. Ja. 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 Ja, het is gewoon dezelfde. Maar kastjes ook erachter. Ja. Wat ik vaak wel heb, zeg maar, is dat de isolatie afbrokkelt, maar dat is hier ook niet. Het is allemaal kunststof. Dat is allemaal mooi gemaakt. Maar verder, prima machinekamer hoor. Ja, er staat een mooie pijl. Niks aan. Ja, alles mooie wanden ook. Ja, het is gewoon nieuw. Ja, dat is niets zelfslepen. Kantoor. Wat Ja, vind je nou, gaaf? Een nou, kantoor. Voor Ja. jou om te editen. Ja. We can go by land or by sea. Ooh, me and you, it's all that we need. Just one foot in front of the other. Dat zijn allemaal kindertjes. Zo dan. Zo dan. Zo dan. Niet normaal. Dan komt hij terug, maar al die afvoeren van die druk, die vallen naar beneden. Nou joh, het was helemaal zwart. Zo dan, we zijn weer in de buurt. Ja, ik denk ik zal het weer meenemen. Ja, maar het is ook zo, dat onweer, die kinderen met die zeilbootjes, vindt helemaal niks. Goedemiddag. Goedemiddag. Het is weer mooi weer hier. Ja, ik denk ik zal het lekker weer meenemen. Ik ben blij dat de zonnetjes in huis zijn binnengekomen. Nou, Voor de rest buiten. Ook in ieder geval niet meer te wassen. Echt niet normaal hier zo. Ik heb wel geel in als van. Jongen. Gisteren zaten we nog op het terras, Dennis. Dat is kei lekker. Ja. Ja, die mensen die ook niet hoor. Kei Hallo. verbrand, zie je dat? Die Goedemiddag. is helemaal rood. Ja, het is echt slecht nieuws. We hebben een fan op visite. Krijgt hij gelijk een stempel fan. Ja, Hij is de buurman. hij kijkt alles. Nee, dat is de buurman van Dennis, hè. Vriend van Dennis en die liggen daar. Die liggen daar met Ja, je een, ziet het nu weer. Kijk. met een klein bootje. Je kunt het weer een beetje zien. Ja, we gaan even van het weer genieten vandaag. Oh, wat leuk hè, die scouting ook zo. Ja. Oh, wat grappig. Niet normaal. Ja, jij vroeg. Ja, die zijn echt drijfnat. Wij gingen in de Allemaal kinderen in bootjes. Man. Goedemorgen. Ja, ik sta nog in mijn badjas. Maar we hadden gisteren een visite, Ruud en Inge. Die komen voorbij. Die gaan naar huis. Die komen even een dag zeggen. Zwaai even. Zo. Mooi schip ook. Niet gered 8 uur. Doei. Hey, goeie vaart. Doeg. Nou, helemaal leuk. Hier gaan we vandoor. Richting, ja, in de buurt van Oud-Beijerland. Ik loop nog in mijn badjas. Dadelijk komt Twan even langs. Van de Driesen. En we gaan even een bootje kijken. Ik weet niet of ik mag filmen. Dat zal wel. Mazzel. We gaan even naar een bandy kijken. Heel apart. Willem uit Duitsland die zoekt een bandy. Of die zei dat hij het een mooi schip vond. Ja, wij zijn natuurlijk best wel gecharmeerd van de bouw van de bandy. De kastjes zijn heel goed. En er gaat ook wel eens wat mis, maar ja, dat gaat overal. En we gaan straks even kijken. Ik ga er even wat aandoen. En jij ook. Nee hoor, kijk eens. Ik was al vroeg wakker hè. En we gaan even een bandytje kijken. Ja.
En Twan die heeft ons wederom uitgenodigd hier, de jachthaven de Driessen. Omdat het gewoon heel leuk is hier. Ja, het is echt heel leuk. Dus kom je hier in de buurt, de Mokerplas, ga zeker naar jachthaven de Driessen. Ze hebben ook een heel lekker restaurant, de Loopplank. Hebben we ook gezeten. Maar ik ga het even... Leuk restaurant met Ja. lekker eten. En ze hebben natuurlijk die houseboats, maar die is hier van alles te doen. En als je hier het park afgaat, Ja. alles is hier. Allemaal eettenten, Alles in de natuur. bowling, winkels. Het is echt een hele mooie omgeving gewoon. Te Ja. fietsen, te wandelen. Ja. Aanrader. En superleuk dat we hier weer mochten Ja, te toch? verblijven. Ja. Op een hele mooie plek. Nou, we gaan... ik ga even aankleden. Later. Goedemorgen. Goedemorgen. Alles goed? Alles goed? Tijd geleden? Jullie ook? Ja, prima. Kijk, mooi. Helemaal mooi. Ik zie de raceapparatuur al achter liggen. Ja, we hebben gisteren zijn we hapje wezen eten. Ah, kijk. Ja, dus onze stepjes liggen klaar. Dat is lekker. Ja, heerlijk. Wat was je wezen eten? Italiaan. Italiaan. Helemaal bovenin. Oh, dat is leuk hè? Ja, dat was heel leuk. Ja, Hebben ze leuk gemaakt, ja. ja. Dat was tijdelijk, maar heel leuk. Ja, dat was wel leuk ingericht voor tijdelijk, vind ik. Heel leuk dat we weer mochten komen. Ja, nou leuk dat jullie er zijn. Hè? En we gaan misschien een bootje kijken. Kan dat? Kan, zeker. Zeker, leuk. Gaan we doen. Mag ik ook filmen? Maar ook, moet even de eigenaar vragen, maar ik denk het wel. Ja, maar stel je voor dat onze Willem hem niet wil kopen. Ja, Dan kan hij misschien door onze film verkocht worden aan iemand anders. ja dat zou, Dat is altijd promotie, zeg dat zou maar. altijd goed zijn, ja. Hé, maar echt leuk. Maar ik vraag mij alleen af, heeft het nog geholpen dat we vorig jaar gefilmd hebben? Ja, ik denk het wel. We hebben best wel veel reacties op gekregen. Ja? Dat was leuk. Ja, je kunt het toch nooit precies zeggen. Is je stem weg? Ja, mijn stem is wat weg. Dat is wat lastig niet. Carnaval is wel geweest, hè? Ik denk het, ja, ik denk het. Maar nee, we hebben wel veel reacties op gehad. Ja, leuk. En mensen die het leuk vonden. Dus Ja? het is altijd moeilijk om te zien hoeveel mensen dan extra komen. Ja, nee, Maar maar... het was echt heel leuk. Oké, nou wij vinden het ook helemaal leuk hier. Nou, mooi. Kom binnen, koffie. Is goed. En dan gaan we even Benny kijken. Helemaal leuk. Ja. Nou, gaan we even kijken naar de mazzel. Nou, mazzel. Ja, ik vond wel leuk wat die meneer zei. Als je mazzel hebt, Ja. dan kan je als je hard werkt zo'n boot betalen. Ja, dan heb je mazzel. Dan heb je mazzel. Nou ja, we gaan even kijken. Allemaal leuk. Trouwens, ik heb deze jas heb ik Ja, in Roermond gekocht. ja, je vrouw heeft dat goed gedaan. Geef eens even laten Dat zien. is echt een mooie Want ik jas. vind hem echt leuk. Kijk hoe leuk. Ik wil even wat details laten zien. Kijk, het is wel een heel leuk merk. Ja. En echt superleuk is ook, kijk. Moet je kijken. Hij is winddicht. Wind, waterdicht. Ja. Het is echt een... Geweldige jas. ja. Nou ja. Dus, laten we even eerlijk zijn. Voortaan zit ik achter het roer. En Erik doet de touwtjes buiten in de regen. De eigenaar is er ook bij. Ja. Dus we gaan even lopen. Nou, het is nog even droog. Ik ga eerst even een rondje lopen. Ben 1800. Dubbel glas. Houten deuren. Zien er nog redelijk goed uit. En ja, mooie kop. Mooie... Het is een trollenmodel, hè? Ja, gaan we even kijken aan dek. Het is in ieder geval mooi weer. Ja, lekker. Nou, het dek. Nou, je kan hier wel En redelijk we staan droog. goed zitten. Ja. Er zijn twee grote samen. Ja. Spullen zitten hier gewoon natuurlijk. Ja, dat blijft ook mooi droog, hè? En dan even hieronder is dus nog een hele ruimte ook. Dat is een achterpiek. Ja, dan kun je ook weer hier naar de motorruim toe. Ja. Maar ja, dan heb ik het nog dichtgelaten, voor dat maar zeggen. Mag ik even kijken? Jazeker. Ja, dan doe ik deze ook open. Dat is een beetje moeilijk te Oh, ik ben er al. Pas op, hè. De achterpiek. Hier staan
1 roer. Ja. En een beetje opslag. Ja. En hier kan je ook naar de machinekamer, maar daar komen we straks. Hier hangen de Victrons. Ja, dan gaan we de motorruimte straks van de Ja, andere kant. gaan we straks even doen. Ziet er wel allemaal netjes uit. Zo. Nou, zit. Schoenen uit neem ik aan. Nee, dat mag wel laten. Nee, mag die Ja, aanhouden? ik heb ze wel goed droog gemaakt. Oké. Nou, hier komen we Nou, ik binnen. zit weer. Is maar een Diana gaat altijd Ja, even ga zitten. even zitten. Even het gevoel krijgen. En om me heen kijken. Ja, het is wel eens een bekende... Oh, ook die lampjes, ja hoor, onder de bank. Ja. Tafel. Airco aan het plafond. Ja. Dus 1 uur heeft hij eruit. 1 uur. U houdt niet van airco. Maar ja, het is wel fijn Ja, dat dan doen we de deur Maar- dichtmaken. Maar hij doet het wel. Ja, ik neem aan, het 1 uur eruit. Oké. Nou, hier de televisie. Ja, die kinderen kan erin zakken, dus helemaal. Ja, Ja, dat is wel mooi. Ja, zie je hetzelfde kleurblad als wat wij hadden. ja, precies hetzelfde. Ja. Geel. Dezelfde kleur. We hebben dat allemaal weg laten rappen. Door Dit is onze schootloop, Dennis. Oké. digitale zit erop. En nu heb ik en ziet, dus dat werkt perfect. Ja, via internet. Ja, via wifi dan. Ja. Nou, hier zit allemaal ruimtes onder die banken. Ja, dan kan je allemaal spullen opbergen. Ja, dat is ook wel mooi En gedaan. daar hebben we Een koelkast. koelkast. Oh, dat is makkelijk voor als je op het achterdek zit. Ja, en daar hebben we een koelkast. dan. Nou, dit is in de Magnetron. oven. En hier zit allemaal kasten onder. Ook heel mooi houtwerk ook, hè? Ja, hetzelfde hier. Ja. Ja. Ik denk dat het misschien wel dezelfde timmerman is geweest. Ja, Ja. dan moet ik die ook alweer. Volgens mij wel zo te zien. Ja. Het is pas vorig jaar is die weggegaan bij Ben. Heel lang heeft hij Leuk detail Ja. vind ik wel, die ruitjes die erin zitten met het glas. Ja. En natuurlijk fijn dat het gewoon op de keuken er ook is, hè, met 1 trap. En het plafond zit ook met van die plastic klikkers. Ja. Ja, hè, dat is makkelijk om eruit te halen en weer terug Zo te eruit zetten. trekken en dan Ja, drukken. ja, dan heb je zo'n Chaos moet verleggen. daar heb je zo'n vork voor. Dan kan je hem zo Ja. eruit Dat zit halen. hier buiten, maar dat hebben jullie niet, maar dat zit hier aan de buitenkant ook. Oké, Buiten daaronder. Hier is het staal. ja. En hier is dat ook datzelfde. Oh, en jullie hebben buiten ook... Hetzelfde spul. Oké, En dat is nu na 20 jaar nog steeds hartstikke goed. ja. Dus niks aan los. Nou, dan gaan we een stapje verder. Hier ook allemaal kastjes. Ja. Hier de Links en rechts. schakelaars zijn ook allemaal hetzelfde. Dat zijn klikschakelaars, hè? Ja, en dimmers dan ook nog. Hè. Dus je kunt ook nog weer hier. Oh, je kan ook dimmen. Ja, aan die kant ook zitten. Ja. Daar gebruik ik niet allemaal. Hier ook allemaal kastjes. Hier zit weer een ventilatie nog, hè. Dus hier kun je open die ramen. Oh ja, dan kan je... Over zitten vliegenhoorn op. Ja. Echt mooi houtwerk, hoor. Een mooi blad. Ja, er is niets aan kapot of zo. Dus, Nee. Ja, bij ons En het waterwasser dus zit erin. Hè. een bos zeker. Denk ik. Siemens. Ja. Nou, een kookplaat. Nou, dan krijgen we de stuurstand. Ja. Mooie stuurstoel. Die zal wel lekker zitten, denk ik. Heerlijk, ja. Kun je helemaal verstellen ook. Hè. Dus En hier weer de simrad. dat is het simrad gebeuren dus. Hè. Hier Ja. heb je dus van de stabilisator. Oh ja, stabilizers. Wat voor merk is dat? Vetus. Dat is Vetus. Oké. Boeg en Dit zijn hekschroef. allemaal die kastjes hè, voor de motor, voor de mast boven, Ja, te laten zakken. En er zit er boven nog een kraan ook. oké. Een bootje kun je omhoog tillen. Hè, dus, Maar er zit geen afstandsbediening op, hè? Op het schip. Nee. Nee. ja, dat is wel dit, hè. Sorry, nou. Je kunt dus... Ja, dat is voor de ankerlier. hè? dat is Nee, toch- dat is ook voor te sturen.
Oh, Maar kijk, je kunt hier sturen met dit ding, ja. maar je kunt het boven, kun je op de... Oh, dan kan je boven stekker zitten, dan kan je boven sturen. zitten, kun je er vanaf zitten dus. Oké. Maar niet met een afstand. Want dit is zeg maar gewoon sturen. Ja, gewoon sturen. Alleen maar sturen. Maar geen pilootje of... Oké. 2 deuren, dat is wel makkelijk. Ja, dat is heel... dat hebben wij ook, 2 deuren. Ja, dat is wel heel fijn ook, want als je de sluizing gaat even hier Ja. links en rechts. Ja, dan kan je makkelijk buiten vastmaken. Marifoon. Ja. En hier hebben we... Dat zijn allemaal pompen die er onderin zitten. Ja. Dus dan gaat de domperpompen. Ja, de Er wielspompen staan 6 en de... stuks Oké. Dat moest Ja. vanwege die certificering. Ja, klopt. Moest dat, Oh, hier hebben we het plaatje. 12 personen. 12 personen. Ja. Dat is gewoon hetzelfde plaatje als bij ons. Categorie A. nou, die Ja, de Victrons. Victor, allemaal Ja. vernieuwd. 2 jaar geleden of 3 jaar geleden. Dus Oké. allemaal nieuw. En dat is dan de Nieuwe accu's. zoeklicht. Ja, echt ja. Maar je hebt wel mooi uitzicht als je zit, hè? Nu je kunt het nu weer Goed, opsturen. goed uitzicht. Ja. Nou, 1 motor. Hier de verlichting natuurlijk. Ja. Als je de licht aan doet, dan Licht aandoet en gaan de gaat lampjes er- branden. gaat er een Radio. Dit is de camera. Zit er ook weer een machinecamera? navigatieverlichting even achter volgens mij. En dit is gewoon een achterkamer. Kan u nog een keer aandoen? Oh ja. Maar in de machinekamer geen camera. Nee. Oh. Er een camera in de machine komen. Ja, vind ik altijd wel fijn. Onder het varen dan kan ik kijken of alles goed gaat. Motor in de kloof stoken. Ja, of dat er rook uitkomt of zo. Of, Kun je hier zien, hè? De temperatuur van de motor. ja, Deze hele bedieningspaneel zit ook nog een keer boven. Hè? Dus, ja oké, dat is allemaal dubbel. ja, alles is dubbel. Ja. Niet alles is dubbel. Er zit boven ook een simrad. Maar die geeft, op 1 schermpje geeft hij alles aan. Diepte, Mhm. stuurstand, roerstand en dat soort zaken. Ja. Hier zit dus al het schakelmateriaal. Dus, Oh, hier zit de zekeringkasten. zeker in kasten. Ja. Netjes. Ja, er zat er eentje uit. Ja, dat is de verwarming. Ja, die hebben we nu niet nodig, hè, de Die verwarming. hebben wij niet nodig. Die gebruiken we eigenlijk ook nooit, ook in de winterdag niet, want we hebben die boot, gingen we eens in de winterdag met naar Roermond liggen. Ja, Maar die boot is zo goed geïsoleerd. Ja, klopt, dat is- hebben ze eigenlijk een kacheltje, daar Ja. kun je mee verwarmen. ja, Maar hij doet het wel, maar ja oké. of die zal een keer nagekeken Maar de kachel is wel gebruikt. Ja, ja. Ja, hier ook voor de zon. Elektrisch naar beneden. Elektrisch naar beneden ook. Ja. Ja. Mooi. En hier ook Zo weer, zitten. weer een hele mooie betimmering ook. Ja. Nou, Nou, hier is dat is de masterbed. Nee, die is daar. Dit is de logeerafdeling. ja, daar is dus 2 enkele bedden zijn daar. Ja. En dan de logeerafdeling heeft ook een eigen badkamer. Ja, dus deze en die kant ook nog Oh, eentje. oké. Ja, niet douchen. Wel de wc. Oké. Maar 1 douche. Oh, 1 douche. Oké. 1 douche. Nou, dat weet ik niet. Maar het ziet er wel allemaal mooi uit. Dus niks aan. Er is niks aan. Ja. Alles mooie wanden ook. Corian. Ja. Het is gewoon nieuw. Een wc. Dat is allemaal heel mooi. Ja, het is gewoon nieuw. Nou, er is niets aan versleten. Het enige wat er moet gebeuren is zie je in die ramen, die moet geschuurd worden. Ja, maar dat is altijd met condens, hè. Nou, mooi toilet Ja. heb je. Mooi toilet Ja. ook. Ja. Vierkanten. Ja. Mooi. Ja. Daar waar u nou staat, daar kun je dus die planken eruit lichten, dus die stroken. Ja. Ja. En daar kun je dus bij de tanks en alles komen. Oké. Oh, oké. Kun je daar dus Ja. Ja.
Bij de vuilwatertank en de pompen. Ja, en, De stinktank dus. Het zijn Ja. gewoon dezelfde deuren, zie je dat? ja, het is gewoon heel mooi. Dat is heel mooi. Ja, die mooie rondingen erin. Ronde deuren. Hier is nog Hier hebben we dan de logeerkamer. Kamer. Ook weer, ja, mooi houtwerk. Met zo'n opstap. Oh, dat is wel mooi dan. Als logeerkamer zo. Ja. Ja, maar het is gewoon heel mooi afgewerkt allemaal. Maar het is heel herkenbaar. Ja. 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 Ja, het is gewoon er zitten dezelfde. allemaal kastjes ook erachter. Ja. Hier heb je dus 2 hoge kasten, kleerkasten. Ja, links en Oh, hier rechts. klerenkasten. Ja. En daarvoorin kan je bij het anker of kan je via het voordek bij het anker? Nee, dat middelste kastje, dan kun je de achterwand, dan kom je bij de... Dan kom je bij de ketting. Bij de ketting. Ja. Dat is gewoon voor de veeg, voor Ja. de job. Heel netjes. Die zitten allemaal over lampen hier. Dus. Jij maakt foto's, hè? Ja, ik maak foto's. Mooi. Heel mooi. Nou, dan gaan we naar de... Hier, nou ja. Zal even weggaan? Nee, dat geeft niet. De lamp aan hebben we daar. 2, nee, ik kan het wel zien inderdaad. Ja, 2 bedjes. Ja, maar ze zijn best groot qua lengte. Qua lengte wel, ja. Nou, je kan in ieder geval slapen. Ja, daar ging het. Nou, hier kijk je dan naar boven. Ook weer hetzelfde als bij ons. Ook die ronding erin. Ja, allemaal rond. Kijk, hier heb je heel veel ruimte boven je hoofd. Ja, dat viel mij net op. En dan gaan we naar de master bedroom. Ik vind het trouwens als je binnenkomt in het salon niet echt wat het idee heeft dat je tegen het plafond aan loopt. Hè? De staanhoogte is 1,80. Ja, deze is wat lager, maar voor is hij weer heel hoog. Ja, hier is 1,80. Maar wandel je niet heel Zoiets. veel. Nee. Hier is een wasmachine, een wasdroger. Oh ja. Netjes. Dat is bij ons ook in de slaapkamer. Het is allemaal een beetje kopie. Oh ja, en hier heb je dan het toilet met, Tweede. ook wel mooi zo gedaan. Ja. Ook weer. Maar het is wel weer hetzelfde blad, alleen we hebben zwart. Ja. En ook dezelfde spiegels in. Ja, mooi. Ja. Maar aan de andere kant, waar je dan net was, is het wel heel hoog, de douche. En Ja. snap je wat ik bedoel? Als je moet douchen, Ja, ja. Ja, maar daar is het hoger. ja, is daar hoog. Ja. En Twan is er vandoor. Dag Twan. Dan is het de Twan is naar zijn eigen. Ja. montuur. Hier ook weer een mooie wc. Ja, zelfs de wc. Verwarming. Nou, Kijk, herkennen we hem ook? Dat Ja. is in de centraal Ja. stofzuiger. ja, die hebben wij Maar ook. gebruiken dit nooit, dan hebben we boven zo'n handig ding. Ja, ja, ja. Ja. Toevallig van de week heb ik hem gebruikt. Ja. Maar dat, Soms is het wel 1 Mooi. jaar gewoon. Mooi bed ook. ja, dat is wel fijn hè, Ja. dat je gewoon ervan uit gewoon je bed in kan. Ja. hè. Ja, en Twan zit daar. Twan is een vaste muziekkamer op waar we hem maken. Nou, dan gaan we naar Twan. Nou, succes. Nou, even kijken. Biels is droog. Ik ruik geen gasolie. Hier één filter. Dan kan je water aftappen. Nou, en dan, dit is ook weer bekend. Het is lekker ruim. Ja, veel plaats. En dan de boeg- en hekschroef, zijn die hydraulisch? Hydraulisch. Hydraulisch, oké. Maar allemaal van Vetus. Allemaal geweest. Allemaal van Vetus. Daar zie je nog de generator ook van Ja. Vetus. De generator. Daar hebben wij 8, maar daar weet Twan ook alles van. Dit is een Duits, hè? Ja, Vetus. Ik meen 235 pk. En Dacht ik dat ik gelezen had. En de koppeling ik doe nu 260. ziet er allemaal netjes schoon uit. Boiler. Ook weer hetzelfde. Elektrisch en op de motor dan. Hè. En dan hier de startbatterijen van de hoofdmotor. Alle badaccu's zijn 2 jaar geleden vervangen. Ook Ja. daarachter de grote accu's, de gebruiksaccu's, 6 Ja. stuks, die zijn ook vervangen.
En achter die generator, daar zit dus een speciaal automaat. Daar zit ook een hydraulische pomp. Ja, hier zit een hydrauliekpomp op. Dan kan je, Als de motor uit zou vallen, ja, dan kan je op de generator de kan je op mast... de generator links en rechts blijven manoeuvreren. Oh, je kan zeg maar op de generator kan je de boeg en de hekschroef bedienen. Alles kun je even goed bedienen op de generator. Dus dan kan je gewoon de maas afdrijven en dan kan je toch sturen. Je kunt dat sturen. Ik Ja. heb 1 keer nodig gehad, zo het zand aangezogen, Ja. dat ik de motor af moest zetten. Ja. En toen merk ik ook hoe prettig dat is. Mooie isolatie ook. Alles is gelijk gedempt. Ja, echt. De zijkant ook alles. Ja, aan de zijkant ook alles geïsoleerd. Maar wat ik vaak wel heb, zeg maar, is dat de isolatie afbrokkelt. Maar dat is hier ook niet. Het is allemaal kunststof. Dat is allemaal mooi gemaakt. Steenwol met kunststof erop. Kijk hoor. Dat is 1500 toeren die generator, dus die is lekker rustig. Die hoor je gewoon niet. Nee, maar je gebruikt het bijna nooit, hè, want Nee. het is... eentje starten. Oh, hier wordt de uitlaat in tweeën gesplitst. Ik vroeg me al af waarom er 2 pijpen achterop zitten, maar die gaan in tweeën naar achteren toe. Dat was toen het idee, dus hij is gesplitst in 2. Ja. En daar zit het hele hydraulische systeem. Nou, hier de hydraulieksysteem. De hydrofoor en de dekwaspomp. En de, En hier de kachel. Kachel is Cabola en de aanjager van Elco. Ja. Ja, het is echt gewoon netjes, zeg maar. Ja. En dan 2 keer 800 liter brandstof. daar zit een meter op, daar ook nog kun je kijken, dus een pijlglas. Ja, een pijlglas erop. Ja. Dit zijn dus de stabilisatoren die er zitten. Dan kun je ook precies houden. En de achtertwan, dan kom je weer in die ruimte waar je net... Ja, achter het twan kan je weer naar de achterpiek. Dan kan je Vandaag weer. hebben we dat gedaan, losgezet, maar dan regent het zo, dat kan wel. Ja. En hier zitten de stabilizers. Hier zit het centrale stofzuigsysteem. En dan, daar zit nog een stabilizer. Ja, het is eenvoud, hè? Het ziet er allemaal. Ja, en dan hier de stofzuiger. Ja. Ziet er mooi uit. Ja. Mooi schip. Ja. En hier de overloop van de brandstof. Aan de andere kant. Hier weer zo'n plastic tankie. Die heb ik pas vervangen. Wat? Oh, die plastic tankies. Ik vind dat altijd zo amateuristisch. Dus ik heb daar een nieuw opgehangen. Maar verder, prima machinekamer hoor. Onderhoudsrekening voor de motoristen. Ja, wij hebben het 2001 is hij met aannemen, maar wij hebben daarna nog geen 10 uur meer gevaren. Dus, Nee. Er zit ook geen vocht in. Oh. Dadelijk weer 100 meer olie. Even kijken. Pijlglas zit aan de andere kant of aan deze kant? Er staat een mooie pijl. Ja. Kleine dynamo erop. Maar ja, je hebt een generator, dus... Is die vrouw naar huis? Nee, die is boven denk ik. Nee, die is niet naar huis hoor. Hier, mooie Python-drijf. Ja. Nou, dan gaan we even naar buiten kijken. Het is hier allemaal schoon ook. Een beetje zo in mijn voeten vegen.
is jammer dat het zo regent buiten. Zo. Kantoor. Wat Ja, vind je nou, gaaf? Een nou, kantoor. Voor Ja. jou om te editen. Ja. Nou, dan moeten we toch gaan ruilen. Echt ooit. Ik weet niet of hij huilen zo. Even kijken, dit zijn de kruiphoogtes. Oh ja. Dus als je dan, dit is nu 3,77. Ja. Als je die nog omklapt, Ja. Oh, die ramen kan je omklappen. dan hou je op de leuning hier, Ja. die vast zit, is 3,44 meter. Ja. Dat is met die Franse, Dus als je zeg maar Frankrijk proef. ja, Frankrijk. Dus je kan je Maar binnen als je door. dus alles hebt staan, Ja. dan is de doorvaarthoogte 5,50. Maar Ja. daarnaast kun je weer helemaal laten Ja. klappen. Van het windscherm is 4,90. Maar normalerwijze is 3,77. Ja. Dat is de kruiphoogte als je de mast Ja. laat zakken. Maar voor Frankrijk is je kan binnen door naar de Middellandse Zee. Ja. Nou, dankjewel voor de rondleiding. Heel erg bedankt meneer voor de rondleiding. Ja, maar ik stuur wel een rekening naar jullie. Dus. Ja, dat is, probleem. dat Die is verrekenen prima. we dan Er niks later. Nee, die verrekenen we dan later. Eraf. Nou, dankjewel Twan. Graag gedaan. We gaan, Wij hier ideaal vinden deze boot opzij erop kunt stappen. Ja. Ja. Dat Ik, is, ik ga vanmiddag nog even buiten Ja. een rondje lopen Met de en zon. dan later. Later. Hey, met... Nou, het wordt toch iets droger, dus we gaan toch even naar boven. Nou, even kijken. Dit is dan de airco. En de toetertjes. En dan hier het luik, hè? ja. Het luik. En daar is de literaal. Dat is de stuurstand. En een mooi uitzicht. Zo dan. En je zou eventueel hier nog allemaal zonnepanelen op kunnen leggen. Ja. Kan je gewoon volleggen. Nou, hier is normaal zit hier een zijde overheen. Ja. En in de winterdag hebben we een houten constructie met een groot zeil erheen. Ja. Maar niet het voorste puntje. Nee. Dat is dan buiten. Ziet er, Ziet er mooi uit. Oh, dat is praatje. hier de mast, hè, die kan hydraulisch naar beneden. Ja. Dat is een plaatje dus wat we erover hadden. Oh, dat is al slim gedaan, die Dometic zo onder de steun voor de boot. Ja. En daar kun je dan een oplaadboot op leggen. Ja. Dus, Ja. En dan wel weer over nagedacht om die Dometic daaronder te doen. Ja. Ja, maar ik vind het heel mooi. Later. Hier, Ik neem de zon mee. helemaal mooi. Nou, ga ik dan even voorop kijken. Piekdek is ook goed. ja, dit is helemaal prima. Alleen het voorste stukje, daar hebben we dan af en toe. Ja, Maar nu is het erop te knap, dus voor 1 of 2 jaar is het goed. ik ga even voorop kijken. Ja, kijk uit. Ja, dat op het film. Die kleine iets heb ik nu even niet genomen. Hè? Nee, maar ik heb hem op film. Even voorop kijken. Hier de dekken. Allemaal in orde. Hier zal wel iets van een aansluiting in zitten. Hier ontluchtingen voor de brandstof en het water. Hier lasterwater. Dus kan je veel water lossen. Ja, hier piekdek. Piekdek is in orde, een mooie brede rand. Venderbakken. Ja. Ik kan niet anders zeggen dat het een mooi schip is. Hier kan je ook een zonnedoek tegenaan doen. Ja. Helemaal mooi. Robuuste boulders, niet van die kleine dingetjes. Ja, en hier de verlichting. Geen roest. Deurtjes, beide kanten. Er zitten de schuildrukveren in. Ja. Die is, Oh ja, dus die gaat er langzaam dicht. ja, je moet wel een keer op. Nou, prima. En hier de zwemplank. Mooi schip.
Mooi schip. Helemaal mooi. Dank u wel voor de rondleiding. Ja. Ik ga even die meneer staan. Ja, die meneer is heel blij. Nee, ik vond het... Helemaal mooi. Tot ziens. u heel Ja. erg bedankt. En misschien tot ziens. Ja. Wie weet. We houden even weg, contact. hè? Hè? We moeten weg en jij niet. Ja, wij gaan weg. Dat dan. Bedankt. Doei, wij zijn weg, hè. Best, hè? Ja. Heel erg bedankt, Doei, doei. hè. Doei doei. We zien elkaar. Zo. Helemaal mooi. Helemaal mooi. Nou, we zijn weer aan boord. We gaan een bakje doen. En we gaan vanmiddag nog even naar een betonboot kijken. Komt goed. Hoe heet die? Een Pontonboot. ponton, hè? Oh, een pontonboot. Ponton. Daar kan je ook mee varen. Kun je ook mee varen. Leuk. Nou, dan gaan we vanmiddag even kijken. Komt Later. goed. Bye. Doei.